De Restrain Protocol. Wanneer start ik? Je begint met het restrain op het moment dat de aardappelen droog zijn. De wondheling is klaar en de temperatuur constant onder de 10 graden is. Behoud van CO2-niveau onder de 2500 ppm. De aardappelen moeten in rust of in een slaapstand zijn. De CO2-protocol onder de 2500 ppm. Hier zien we 3 plaatjes van een schuur. Aan de linkerplaatje zien we de CO2. Die is wat zwaarder als lucht en hangt een beetje onderin de partij. Op het moment dat je gaat ventileren, is het belangrijk dat je de CO2 goed uit de partij haalt om zo optimaal mogelijk te ventileren met buitenlucht. Door intern te ventileren, een half uurtje, dan bereik je alle hoeken van de partij en haal je de CO2 pockets uit de partij. Daarna ventileer je met de buitenlucht en daar heb je de meeste succes met het ventileren en het verversen met buitenlucht en het weghalen van de CO2 uit de partij. Dus nogmaals, de CO2 die is wat zwaarder als lucht. Om te zorgen dat op het moment dat je gaat ventileren, doe je eerst intern ventileren. Om te zorgen dat alle CO2 uit de partij is. Die is gemengd. En op het moment dat je gaat verversen met buitenlucht, dan heb je de meest efficiënt mogelijk verversen. Wanneer start ik? Hier zien we de grafiek van het opstarten van de restrain. De producttemperatuur is naar beneden. De partij lijkt wel in ruststand te zijn. En dan kun je beginnen met de 7 dagen pre-start check. De pre-start check is die aardappel in rust. De pre-start check controleert die omgeving van de schuur zonder dat er ethyleen in het verhaal is. De CO2-level stijgt langzaam naar externe ventilatie. Dan kun je restrain starten na 7 dagen. Meten is weten. De grafiek wat wij hier zien is een meting van een week. Dan zien we dat er een hele langzame, rustige meting van CO2 is. Dat wil aangeven dat de CO2-meting rustig is en dat de partij rustig is. Ik ga terug 1 slide en dan kun je beginnen met de slow start van de restrain. Dat is het groene opbouw naar het optimum bewaarniveau. Wanneer kan je niet starten? De pre-start check is de aardappel in rust. De CO2-level stijgt te snel naar externe ventileren. Restrain niet starten. Hier zien we een grafiek van een hele hoge CO2-productie in de partij. Een onrustige partij. Op dit moment zeggen we dat het beter is om nog een week te wachten. De machine blijft meten. En dan kun je na een week controleren of de partij wel rustiger is geworden. Op het moment dat je langer moet wachten voordat je kan starten. En als er een kiempje begint te komen, dat is geen probleem. Want door het toepassen van ethyleen krijg je geen intern kieming. Die rondt de kiem af en die kiem die wordt ook wel broos. De ethyleenbehandeling zorgt dat de kiemencellen niet, de verstrekking niet doorgaat, maar dat het celdelen wel doorgaat. En dat zie je dan in een bolle ronde vorm op de kiem. Hoe start ik? Om te starten heb je de generator, sensor en restrain ethanol nodig. 220 volt, plug-and-play, starten in 5 minuten. Zoals ik zei, de machine die is al voorgeprogrammeerd voordat die geleverd wordt. Dus het is alleen een kwestie van de machine aan de sensor koppelen
de bidon ethanol aansluiten en dan ben je klaar om te gaan. Hier in een kort filmpje gaan we de 10 stappen checklist zien. Dan komen we bij de volgende stuk in de Restrain Protocol, store management. Dit is wel een hele kritische punt van de presentatie vandaag. Wij hebben veel ervaring met CIPC over de afgelopen 14 jaar. Die gaat er binnenkort uit. Die komt niet meer terug. En nu is het tijd om aan de slag te gaan met een nieuwe oplossing. Ik zeg dat het kritisch is dat mensen kijken en leren hoe om te gaan met de alternatief. Dagelijks checken kwaliteit aardappelen. Behoud CO2-niveau onder de 2500 ppm. Temperatuur constant onder de 10 graden. En check altijd de voorraad Restrain ethanol wat je op locatie hebt. Het is heel belangrijk om te weten hoe dat het in de schuur is. De apparatuur, de kwaliteit van de aardappelen, maar ook de ventilatie. Alle schuren zijn anders. Alle schuren bewaren ook anders. En het is de taak van de store manager om te weten hoe dat het is in zijn schuur. Hoe vaak moet hij intern ventileren? Hoe vaak moet hij intern en extern ventileren? En hoe hou je de CO2-niveau onder de 2500 ppm? Alle situaties zijn anders. Die apparaat, die slaat om de half uur slaat hij de situatie in de schuur op. Dat is heel makkelijk down te loaden op een USB-stick en op je computer in een Excel-sheet terug te zien. Hiermee kun je grafieken uitdraaien en dan kun je zien hoe dat de bewaring gaat. Het is heel belangrijk om het te volgen, om te weten hoe dat het gaat, wat is de CO2-opbouw, hoe is de situatie, is de partij rustig, is de partij niet rustig, kan ik starten en hoe hou je het in de gaten op het moment dat je gestart bent. Geen wachttijd. De Restrain biedt ook veel flexibiliteit met het uitschuren. Op het moment dat je partij aardappelen of een deel van de partij aardappelen wil uithalen, dan maak je de deur open, dan zet je de machine uit, je haalt die aardappelen die je nodig hebt, die haal je uit, je maakt de deur dicht, je zet de machine weer aan en hij gaat gewoon weer verder met het behandelen van de aardappelen. De aardappelen kun je direct consumeren en verwerken. Er is geen wachttijd na het inzetten van ethyleen. Het biedt ook flexibiliteit aan de schuur. Je hebt geen probleem met het weghalen van oude residuen. Restrain is residuvrij. En op het moment dat de machine uitgezet is en de ethyleen weg is, zal je geen residu van ethyleen vinden in de schuur. We gaan terug naar het totale plaatje. Wanneer start ik? Als de aardappelen droog zijn, na het wondhelen en de temperatuur constant onder de 10 graden. De behoud van het CO2-niveau onder de 2500, dat kun je controleren, of dat controleer je met de pre-start check. De aardappelen moeten in rust en slapen zijn. Hoe start ik? Daar heb je de generator voor nodig, de sensor en de Restrain ethanol. De stekker 220 volt en de pre-programmed plug-and-play software
kun je starten in 5 minuten. Stoormanagement. Dagelijks checken de kwaliteit van de aardappelen. Dagelijks checken van de CO2-niveau. Dat kan ook via de datakaart. Temperatuur constant onder de 10 graden. En altijd de voorraadcheck van de Restrain ethanol. Geen wachttijd. Flexibiliteit met het uitschuren. Je kunt direct consumeren en verwerken.